Als je je afvraagt, heeft het nog wel zin om een eigen nieuwsbrief in te zetten? Dan is het antwoord ja. Ik ben Koen de Rolf en dit is de Fat 5. Een nieuwsbrief, of in het verlengde e-mail, is het trekpaard van een contentmarketingprogramma. Het is daar dat je een publiek opbouwt en alles zelf in handen hebt om met hen te spreken. Ook de plaats waar deze vlog verschijnt, de Fat 5, staat centraal in de communicatie van de Fat Lady. Trouwens, abonneren kan via de fat5.be. Alleen dragen veel nieuwsbrieven dan wel die titel, maar zijn ze niet meer dan een samenraapsel van de blogposts van de voorbije maand. Je komt in de mailbox van je publiek, doe dan op zijn minst de moeite om hen iets waardevols en unieks voor te schotelen. Ik geef je 5 tips om je nieuwsbrief succesvoller te maken. Let's go! Je mailbox zit vol met persoonlijke berichten. Van collega's, je familie, je geliefden. Die ontvangen we graag. Daarnaast zijn er de ongewenste mails van merken die jou iets willen verkopen. De vraag is, in welk kamp wil jij zitten? Juist bij de persoonlijke berichten. Maar dat betekent ook dat je nieuwsbrief geen obligaat maandelijks nummertje mag zijn. Of toch zeker niet zo aanvoelen. Total Anarchy van Anne Handley is zo'n nieuwsbrief. Ook al heeft ze ondertussen bijna 45.000 abonnees, toch schrijft ze haar 2-wekelijkse nieuwsbrief in een stijl alsof ze die naar 1 vriend schrijft. Een soort van stream of consciousness, altijd vertrekkende van een treffende anekdote. Het voelt alsof ze dit voor jou persoonlijk geschreven heeft. En dat is het gevoel dat je wil meegeven met je nieuwsbrief. Er zwemmen veel nieuwsbrieven in een grote vijver en die lijken allemaal min of meer hetzelfde. Wat maakt die van jou zo bijzonder? Is het soort content dat je brengt? Is het de vorm, de invalshoek of de manier waarop hij samengesteld is? Elke week lees ik met plezier de Non-Obvious Insights newsletter van Rohit Bargaya. Daarin verzamelt hij telkens de meest interessante verhalen van de week. Als curator slaagt hij erin om verhalen te brengen die interessant zijn, je raken of gewoon grappig. Zoals het nut van dresscodes. Doe de research, wees creatief en kijk waar je het verschil kan maken. Je kan ook je blik verruimen en het hebben over de grotere context waarin je opereert. Neem nu WeTransfer, het platform om bestanden mee te delen. Hun context is creatie. Mensen hebben iets gecreëerd en delen dat. Hun nieuwsbrief, WePresent, heeft het over inspiratie, artiesten, hoe een creatief proces werkt enzovoort. Het is opnieuw een niet-alledaagse manier om hun alledaagse business in de verf te zetten en op die manier top of mind te worden. Op websites staat regelmatig de knop schrijf je in op onze nieuwsbrief. Waarom zou ik dat doen? Wat ga ik vervolgens krijgen? En met welke regelmaat? Dat zijn de vragen die iemand zich stelt als ze over die knop zweven. Denk dus goed na welke beloften je maakt aan je abonnees. Want je vraagt hen om je content te volgen met de beperkte tijd die ze maar hebben. De nieuwsbrief van de Fat Lady belooft jou elke maand te tonen hoe merken de status quo kunnen doorbreken met content marketing. Of kijk naar de nieuwsbrief van Cooksmarts. Die belooft jou te helpen met je weekmenu. De nieuwsbrief begint telkens heel concreet met het overzicht van de week. In 1 ogenblik maken ze hun belofte waar. Nieuwsbrieven sturen naar een heel duidelijke doelgroep. Ook hier geldt de regel van de duidelijkheid. Waarom is de materie van de nieuwsbrief specifiek bedoeld voor iemand? Hoe duidelijker het doel, hoe meer kans dat het je doelgroep aanspreekt. Je kan er ook heel ver in gaan. Zoals Kids Live met de niet te missen mailing. Dat is een nieuwsbrieftraject van 9 maanden. Of de duur van een zwangerschap. Iedere maand van de zwangerschap krijg je een soort update over dingen waar je moet aan denken. Of die in orde moeten gebracht worden. Zoals de kinderbijslag. Duidelijke belofte voor de ontvanger en een duidelijk doel voor de opsteller. Bij de Fat Lady geloven we heilig in de kracht van nieuwsbrieven. We hebben er ook een en ander over te vertellen. Lees dus zeker ook de andere stukken die op de fatlady.be staan. En wil je blijvend leren hoe je met content marketing het verschil kan maken? Schrijf je dan in op onze nieuwsbrief via de fat5.be. Tot volgende maand. Ciao. Yeah, you better.